Daar leven ze al jaren, van die oorlog en van al dat verdriet. God dank is er nu geen last meer, van die bommen en van dat diepe reet. Je vindt er heel vlot bed en breakfast, door keuze heel simpel of heel chic. Daar in die prest gezellig winkelen, er zijn zes shops met oorlogsantiek. Er zijn shops met oorlogsantiek. Wat een Ipperling? Geboren en getogen. Geboren en getogen. Ja. Hoe zie je? Alexandro. Alexandro. Ja. Wat doe je? Wat zie je aan het doen? Maar ja, we zijn juist bezig aan een reportage in Ieper. Ik ging normaal in het buitenland zitten voor een reportage. Maar ik was eigenlijk benieuwd hoe dat gesteld was met mijn stadsgenoot. Ja, dat kan ik wel geloven. En u bent? Jan Bart de Mullenaren. Ipperling. Allee, toch al 11 jaar Ipperling. Maar een trotse Ipperling, zeg. En wat doe jij tijdens deze periode? Wel, ik was comedian en door corona ben ik wel nog altijd comedian, maar nu wel werkloze comedian. Oei. Normaal ging me onder andere opwarming doen voor Headlight Night, ging me opwarming voor vandaag, opwarming voor de 7e dag. Ging er wel wat sportactiviteit nog gebeuren, waar ik de publieksopwarming ga doen. Evengoed een hele hoop optredens. Tot 31 augustus is helaas nog alles geannuleerd voor mij. Niks aan te doen. Ik ben een mens die enorm veel houdt van structuur, wat heel absurd is, want een komiek en structuur dat gaat niet samen. De meeste improviseren zich wat los op een podium en doen er goesting. Ik heb dan nodig aan routines, aan structuur, aan regels, aan vaste vormen, tijdstippen. En dat is sinds corona redelijk weggevallen. Dus hoe voel ik mij? Blij met familie rondom mij, blij met steun. Blij dat ik nog altijd kan verder doen, ondanks dat ik geen werk heb. Wat ik doe, zijn de mensen die lachen, filmpjes online zwieren, cartoons maken, memes. Maar voor mezelf, mij aanpassen, keer op keer, want die regels veranderen ook iedere keer van de Veiligheidsraad. Moeilijk, echt waar. Dat is enorm raar, dat ik toch wel best wel een opgewekte persoon ben. Maar dat structuur die wegvalt, maakt het wel moeilijk. Ja, ik denk bij het samenstel ik iedereen onder omstandigheden oké. En vind je het zelf niet moeilijk om al die regels er zo'n beetje bij te houden? En Ja, raak je er zelf nog aan uit? Raak ik er zelf aan uit? Ja, ik lees elke dag de Gazette meerdere keren. Ik kijk ook elke dag rond 11 uur naar de nieuwe cijfers die binnenkomen, van wat er gebeurd is, wat zijn de besmettingen geweest, hoeveel zijn er, hoeveel sterfgevallen, is het eindelijk aan het dalen, hoe sterk is die aan het dalen, hoe zwak is die aan het dalen. Dus ik volg het wel allemaal. En ik denk dat dat dan mijn nieuwe structuur is. Elke dag om 11 uur dat bekijken. Ja. En elke dag gaan fietsen. That's it. Dat is wel iets dat herhaaldelijk terugkomt hier in de stad. Toch, ja? Dus die veel mensen fietsen en wandelen. Ja. Dus, maar dat is ook echt, ik fietste voordien ook wel eens, hè. Maar je kent dat dan. Elke excuus om het niet te doen is goed. Zijnde, ik heb werk. Of ja, er is iets nieuws bijgekomen, of ik wil nog dit zien. En nu hebben we de tijd om te gaan sporten. Heb je de tijd om op te pakken wat je laten vallen hebt. En dat fietsen is niet spectaculair van mij. Dat is één vaste tour dat ik doe. Weer een structuur, hè. Ene vaste tour. Hier rond Ieper van een kleine 20 kilometer. En in het begin deed ik hem op 47 minuten, nu doe ik hem op 37 minuten. Dus oftewel heb ik mijn fiets beter leren begrijpen, oftewel ben ik echt sneller aan het trappen omdat ik er vanaf wil zijn, ik weet het niet. Maar nu heb je de tijd en heb die routine nu en je probeert die nu wel vast te houden. Wat meer knoopjes ook zijn, hè? Ik ga dat zeker doen. Salutjes, merci, salutjes. We zijn intussen in de helft van 2020 en het jaar kon niet slechter evolueren voor Ieper. De recente Brexit en nu een pandemie. Een bittere pil om te slikken.
Ben en ik zijn genoodzaakt om te blijven binnen de vestingsmuren van onze stad. We blijven echter niet bij de pakken zitten en trekken erop uit. Ik wil graag horen hoe mijn mede-Ieperlingen omgaan met deze bijzondere periode. Hoe voelen ze zich? Is er veel veranderd? Ik ga voor de eerste keer langs bij Jens, een barbier op een hele unieke locatie. Niet alleen voor een reactie, ook voor een knipbeurt natuurlijk. Ja, goeie feit. Een dikke feit. Ja. Heb nodig. Ik ben oorspronkelijk van Oostende, van de Zij. Maar je weet waarom dat bent er is, man. De liefde, ja, de school en liefde. Eigenlijk staan we op dit moment in een formale voordeel. Ja, je hebt een toerenpotje van Ieper, Ja. de Wingel. Het jaren zo het gespreksonderwerp geweest en ik heb En we hebben er al talrijke verhalen van gehoord van de Wingel. ik ben hier nooit geweest, maar Moet je zeggen dat allemaal, hè. door de corona. Wat? Al waarom dat ik ook, ja, waarom dat ik ook merk van een draag en zo. Maar wat, laat eens zeggen dat je broer aan de rug staat. Maar toevallig. Voilà, we zitten in een markt als kapper bij de mensen, scholenmarkt, en de mensen meer of vele beseffen dat de kapper heel belangrijk is voor hen. En de mensen komen hier binnen met de smaak tot achter in de oren. Als men er komt, is het content dat je weer, ja, dat je weer ziet. Je ziet direct dat er positief energie weer de hele bak rondgaat. Daar merk ik wel iets, maar de mensen, ja, ze vertellen een verhaal dat ze niet veel en gedaan. En ze zijn heel content als ik weer kan babbelen in de coiffeur en dat is het, ja, het psychologisch al werkje bij de kapper weer kunnen nemen en echt zingen en een keer luisteren en een keer echt schreeuwen, genieten van een momentje voor de zaal en de mensen. Ik geloof dat hij dat wel heel van heeft. Alsjeblieft, Reis. Ziet er heel goed uit. Perfect. Super, hè. Lekker afgedaan. Perfect. Oh, zeker nog koffie. Yes. En eerst ik heb dood, maar goed gedoopt. Yeah. Merci. Alsjeblieft. Microfoontje, sleutels, kopjes, oortjes. Salut, Henk. Enkele dagen later beslis ik om terug te gaan naar mijn middelbare school. Ik heb er een afspraak met mevrouw Spenning, een oude bekende voor me. Wat zou er nu allemaal veranderd zijn hier? Behalve het dragen van een mondmasker en je handen ontsmetten. Dus de lockdown is begonnen op 13 maart, zoals jullie wel weten. Normaal gezien gingen wij maandag 16 maart net met de leerlingen van 5 en 6 toerisme op studiereis vertrekken naar Malta. Dus 2-3 dagen voor vertrek komen wij plots te weten dat we eigenlijk niet gaan kunnen vertrekken. Ja, dus voor die leerlingen van toerisme, studiereis waar ze een jaar al naar uitkijken, rondgewerkt hebben, opdrachtjes voor voorbereid hebben, valt weg. Stage, sommige leerlingen buitenland, binnenland, valt weg. Dus naar mijn gevoel zijn de leerlingen van toerisme ook net iets harder getroffen dan de andere leerlingen. Net omdat die 2 pijlers, belangrijke pijlers voor het 6e jaar, omdat die wegvallen.
laatste dat je wellicht nog kan herinneren van positiviteit was de 100 dagen? Ja, wel, ik ben super blij dat we dat nog mogen meemaken hebben. Omdat het echt een zalige nacht was. Hoe voel je je erbij bij het feit dat het eigenlijk een afsluit in mineur is? Omdat je geen studiereis hebt, je hebt ook niet de stage. Ja, het is vrij jammer, want de studiereis is iets waar je naar uitkijkt. Het is nog altijd een studiereis, maar het is iets lastiger dan op school. En het is een andere omgeving ook, een keer buiten van, daar een beetje gaan verkennen. En vooral op stage, want ja, dat was een maand praktisch geen les eigenlijk. Het was op een andere plaats dan school. Iets meer praktijk krijgt ook. En ja, dus ook meer dingen bijleren. Dus normaal gezien ging ik voor mijn stage naar Noorwegen, maar tot op het laatste moment heeft mijn stagebegeleider gebeld dat het Noorwegen ook zijn grenzen sluit en dat het niet meer mogelijk is om naar Noorwegen te gaan. Wat dat wel een hele mooie ervaring zou geweest zijn, dus dat vind ik wel echt jammer. Je zal hoogstwaarschijnlijk ook geen proclamatie hebben en geen galabal. Ja. Hoe voel je je daarbij? Wel, het zijn ook wel gemengde gevoelens, want voor mij was dat, het is niet echt een grote aderlating, maar het is gewoon iets speciaals, want de proclamatie was het laatste jaar. Dus sommige mensen hebben daar iets meer probleem mee dan mij, maar het is toch, ik vind het ook wel een jammer. En zijn er ook positieve dingen dat je overhoudt aan deze periode, aan deze speciale periode? De positieve dingen is vooral ook dat ik een beetje tijd heb gehad voor mezelf. Een beetje kunnen nadenken over wat er later zou komen en zal komen. Ik ben wel blij dat ik terug naar school kan, want dan zie je toch nog een keer je vrienden terug. En ja, zo toch nog een beetje structuur in je leven. Ja. En hoe voel je jezelf erbij als leerkracht? Eerst vond ik het, of eerst en vooral moet ik zeggen, heel jammer voor de leerling uiteraard. Ik heb zelf ook toerisme gestudeerd in het middelbaar en het secundair onderwijs. Ik weet ook hoe leuk dat die stages, ik kijk daar echt naar uit. Dat is een eerste contact met het werkveld, wat groot worden, een beetje zelfstandigheid aanleren. En dat valt allemaal weg. En dat is jammer. Alle andere 16-jarigen hebben bijvoorbeeld wel stage gehad, ik zeg nu maar iets. En voor hen valt dat opnieuw ook weer weg. Ik vind het eigenlijk echt raar om hier te zijn. Het is hier zo leeg, quasi geen leerkracht. Ik heb hier 6 jaar ook gezeten en kijk, al die maatregelen dat ze genomen hebben. Het voelt allemaal heel koud en kil aan en stil. Niet veel sfeer eigenlijk, wat dat er vroeger wel was. Voor ik de school verlaat, ontdek ik dat receptioniste Lut mondmaskers aan het naaien is. Dus er zijn verschillende soorten, zoals je ziet. We hebben de patroontjes op het vod gezocht. En er zijn zo wat kleintjes, gewoon dus dat de neus bedekt is en de mond. En dan nog andere en dus de leerkrachten kunnen daar allemaal over beschikken. En leerlingen die geen hebben, kunnen er ook komen aan en aankopen aan €3. Gefeest dan dat er wordt gerouwd. Er wordt nog altijd min gesket dan dat er wordt getrouwd. Het is nog al niet naar de webbe. Het is nog al niet naar de webbe.
va, maar joh? Goed hè? Alles goed? Zijn er gedaan? 6 maanden, alles goed. Vast hè? Ja. En anders? Lekker gewend hè. Goed hoor. Ik ga rondgaan in de stad, kijk de kopjes zien. En veel nog niet veel probleem had. Nee. We zijn aan de goede kant van hè. Vele aanpassingen voor? Vlinder, dat moeten we doen. Dus waar we ook van elkaar zitten. Dus maar, mondmaskers verlopen nog niet. Omdat we daar nog geen vragen hadden. Dat we dat zijn vragen. En we zitten daar achter klas, dus ik kan het zeggen. Dat is het. We zijn de goede gasten, stellen wij. Bye bye. West. Ik pak mijn fiets en besluit om even langs te gaan bij Danny. Hij is 60 en gaat binnenkort op pensioen. Voor vele Iepelingen is hij echter geen onbekende. Ik vraag me af hoe hij deze periode tegemoet gaat. Hey. Helemaal. Hey Danny, mogen we binnenkomen? Ja, ik moet binnenkomen. Zeker binnenkomen. Zeg. Het is van 1980 dat ik bezeten zit van... Goh. Ja, van alles die met acteren te maken had. Voor te spelen en te doen. Ik ging veel naar films kijken, ik ging dingen, een beetje van alles. En ik zei, de kist hier in Nipper, dat je zegt wat je kunt spelen. Want bij de toneelvereniging waren er wel, maar echt toneelspelen denk ik toen nog niet. Ik wilde meer voor de mensen dat ze lachen met me. Versta je het? Een beetje zulke dingen en zo. Ik zit toen eigenlijk begonnen in het Typers Operettengezelschap, een revue en operette in 1980, in de jazzrevues. En daar was ik wat gebeurd, die interesseerde dat, die schreef altijd. En hij had toen eigenlijk ingezien in min dat tweede jaar dat ik moest stamelen en dat viel mee. En ik heb dat zo 28 jaar gedaan in de revue. En als chappen. En achter zo 30 jaar in de roep te zijn, want dat 2 revues geen wist, omdat er is een schrijver ziek gekomen met. En de laatste 2 revues heb ik tot 7 min of meer geschreven en geregisseerd. Dus eigenlijk een vaste waarde in het Iepers toneelgezelschap. Ja, het is 40 jaar volgend jaar dat ik speel. Maar. Dus ja. En hoe voelt dat nu om niet te kunnen spelen? Mijn laatste seizoen bij Floor Barbrie heb ik waarschijnlijk aan afwerken. Want we spelen nog bij Floor Barbrie, het seizoen begint er altijd om half november. En we stoppen in het eerste weekend van maart. En dat was juist alles schoon. Ja, dat was goed. Komt er juist wat te zeggen, we gaan nog nawenen, zekerlijk in de economie, in de cultuur, dat is niet gedaan. Ja. We moeten nog nul tolerantie hebben met corona. Ik denk niet. Ja, mijn moeder zei dat is daar een oorlog met een onbekende vijand. Hè. En dat is misschien wel een beetje waar, hè. Maar het nog vroeger beter, zegt ze, in de oorlog. Maar kost nog bij de meisjes gaan. Maar kost nog elkaar vast te pakken en ik knuffel. Lukt het voor u nog om al die regels te volgen? En... ik ga eerlijk zijn, dat gewoon knuffelaar zie ik niet. Ja. Ik kan dat zoen geven aan mijn kleinjongens en ik kan vast te pakken, dat wel. Maar echt zo echt, met tweede vrouw is een grote knuffelaar, dat is enorm. Ik
heb dat een beetje geleerd. Verstooid. Ja, maar zo, wat ik met jongetjes als ik kom, dat is mijn meeste, ja, dat doet me meest van onzeer. Als ik niet dat, nee, dan van Ilias vandaag is een verjaardag, mijn 8 jaar vandaag. Maar ga ik gaan, maar ik gaan naar mijn dochter, maar ja, afstand nog, en nog altijd benauwd. Ja, dus we zitten ook in een risicogroep. Ja, maar kijk maar, ik kom naar chest, dus ja, het is een beetje... Ja, het zijn bizarre dingen, hè, maar ook deuren raken, hè. Iedereen raakt de deuren. Tot ook een jaar, meestal tot een jaar kwam dat dus klein moest gaan zeggen, waar is het dit? Ah, zie je geboren in corona? Ah ja, maar stop. Ja, waar rent het dan van die corona? Ja, dat gaat ook komen, hè. Ja, in de Eerste Wereldoorlog, en ze had de pandemie van de Spaanse griep. Ja. Ze zijn er al deur achter, hè. Mensen sterk ook, hè. Mensen sterk, hè. Mensen kunnen veel verdragen, hè. Kunnen veel meemaken ook, hè. Het gaat wel beter, hè. Niet als wij zijn. Nog een beetje langer bezig. Danny zal deze periode niet snel vergeten. Een grote knuffelaar is hij niet, maar zijn kleinkinderen missen, dat vreet wel aan hem. Ik onthoud vooral dat hij positief naar de toekomst kijkt. Hopelijk kan hij snel genieten van een welverdiende pensioen. Merci. Ja, salutjes, hè. Dat we. Salut. Lang geleden. Ja, maar ja. Goed, hè? Goed. Ja. Overleven nog. Wazing. En dat is... Wouter leerde ik 2 jaar geleden kennen in een internationaal project voor onze stad. Ik leerde hem kennen als een positieve persoon die constant druk in de weer is. Hoe sterk tast een pandemie iemand als Wouter aan? Misschien dat we naast de pen ook attribuut nog tafel. Ja. Kun je me daar meer over vertellen, Wouter? Dat is een kartje kilo verhaal. En wat is kartje kilo? Kartje kilo is... die het niet kennen. Oh, schande. Kartje kilo is straattheater. Dat is Johan Vijs, een modenek, die door 15 jaar geleden mee begonnen zijn. Deels op vraag van een andere moot die iets zocht, omdat Kostaal iets van zijn zonnebeken zoveel jaren bestoog en met de zonnebadjes wilde ze lekker wat doen. En dan er zijn van ja, waarom niet? En ja, het komieke was het moment dat we daar speelden, dat we toen, want toen zag ze geen naam of niet met dolle, dat we daar aangesproken werden door de organisatie van Belcanto Classic in Westtotter. En die zeiden tegen ons van gasten, ja, zoiets gezet, maar ook jij tot benus te komen doen. En dat we daar toen geïnterviewd werden door de Gazette. Waarop dat die mensen op een bepaald moment zeiden, en wie zeg je er eigenlijk? Ja, Johan en Wouter. Maar ik zeg ook van, ja, als naam, dat is toch niet het wat van mij, maar dat ik op dit pan. En toen dat we alle twee het gevoel van, godver, dat is die echt wel geestig. Is toen op een bepaald moment de naam Kartje Kilo gegroeid. En zijn we op die manier... En hoe zijn je er eigenlijk op die naam gekomen? Moest een beetje Vlaams klinken, dat vond ik wel tof. En we hebben dat vlak herkenbaar, maar
toen aan de kant toch zo los van het straattheater, want ik bedoel, het tal van groepen die in hun naam straattheater of lachen of weet ik veel leuk zitten en dan op een van nee, het mocht van den begin ook of zijn. Het is in feite regionaal begonnen, dan is het gegroeid naar nationaal niveau en nu is het zelf internationaal, heb ik vernomen. Ja, nee, dat is zot. En eigenlijk, dat is ook het geeste, de manier waarop dat gegroeid is. Maar in het begin was het inderdaad rond de karikatuur draaien. En dat is zo. En eigenlijk hebben we er ook zelfs nooit echt zo actieve promo gevoerd of gedaan. Dat was gewoon op een andere plek dat je gevraagd werd omdat je door had gezien of ze het tot hoort. En dat is zo'n staatsmotor bij een roei. En dan heb je toch op een of andere manier een soort van reportage dat je gecreëerd hebt. Waardoor dat inderdaad echt wel zalig is om te doen. Kijk, normaal gezien gingen we dus, ik zie nu vandaag 10 juni, kijk, dit weekend gingen we dus normaal in Holland, het Best Kept Secret Festival. Gingen we daar voor 2 jaar gingen we daar staan. Romanosport live en rechtstreeks vanop het ronduit fantastische Best Kept koersen. Team Luipaardje komt er nu aan, dan wil ik haar helemaal naar jou. Inderdaad, ze zit al aan de fles, het is inderdaad een zware nacht geweest. Je weet in de Beekse Bergen met die bronstige jachtluipaarden hier rondlopen kan wel iets gaan gebeuren. En een watertje kan op dat moment inderdaad wel helpen natuurlijk, want zo'n beest pakt elk gat dat hij ziet. En dan Team Motorhead Nederland, dat moet je bekijken, ongelooflijk, dat vertrouwen, Team Lemmy, hij gaat ervoor en dan die bewonderende blikken van zijn dame daar aan zijn linkerzijde. Ik hou van jou en niet alleen omwille van je t-shirt. Corona neemt vele dingen af. Wouter weet maar al te goed wat verlies is en hoe hij ermee moet omgaan. Ik was 4 jaar op het moment dat mijn pa stierf. Het moment dat hij gestorven is, de nacht dat hij gestorven is, dat herinner ik me zelfs nog. Toen heel losse dingen. Ik zie nog mijn handjes nevens Zinman op de velo. Omdat op een vertoering met de velo was er zo'n standje op de bussen. En zoiets. Maar van de rest eigenlijk, naar herinneringen toe, op je 4 jaar, we kennen nog. Ik weet ook dat ik eigenlijk het plaatsen van de dood van mijn pa ik heel veel moeite mee had. Het is zelfs zo dat de begraving van mijn pa en mijn ma opgenomen op cassette. We zitten in dit dat er nog cassettes bestonden of gebruikt werden. En ik ken die begrafenis zelf, maar op dat ik 18 was, zodat ik de allereerste keer gewoon volledig beluste en ook. Dus de impact van heel dat ding had echt wel heel lang meegespeeld in mijn jeugd en gaan ze maar deuren. En dat gegeven op de 37e van dat toen ook echt wel een plek te geven, is ook echt wel voor mezelf ook zo'n wat geen kantelpunt geweest, maar echt wel toch een en pees je daar nu zo soms aan, als je die dodencijfers ziet op tv of in de krant leest, pees je daar soms aan van, ben blij dat hij nu niet in deze periode is heen gegaan, omdat je dan geen afscheid kan nemen. Ik bedoel, pijn dat nu mijn vrouw werkt binnen de sector, het afscheid nemen en de manier waarop en vooral hoe dat je toen daarna, want het zijn inderdaad tegen die achterblijven die er toen mee geconfronteerd zijn. Ik ben er ook van overtuigd dat dat in de komende maanden, jaren nog echt een gigantische weerbaat zal gaan. En het niet op een waardevolle manier afscheid kunt pakken. Ik bedoel, van mijn pa, nogmaals, ik was maar 4 jaar oud, maar mijn pa had er bewust voor gekozen van, maar ik wil tussen blijven. Ja. Mijn pa is tussen gestorven, mijn pa is tussen opgebaard geweest. Dus als kind ook ik naar boven ging gaan slapen, leid mijn pa naar beneden. Als ik s'nachts naar beneden kwam, leid mijn pa. Ik bedoel, dat was echt zo, dat gegeven rond afscheid nemen is echt wel, is in een tijd waarin dat er daar echt wel voor een stuk oog of onmogelijkheid toe was. Na het verlies van zijn vader liet Wouter een gedenksteen ontwerpen door een bekende kennis, Willem Vermanderen. Nu we er sinds met de dood van mijn pa en toen eigenlijk ook als kind regelmatig toen bij Willem geweest, heel op zich toch wel zo een band ontwikkeld. En op het moment dat ik 37 was, waren
Dree, Mul en Hust evengoed, like of dat ik en mijn 2 zusters waren, op het moment dat mijn pa stierf. Dus zo'n een verjaardag, een volledig fucked up verjaardag, en zo dat ik zei, Hoe optimistisch Wouter ook is en houdt van de simpele dingen, de pandemie baart hem zorgen. En dat zie je. Hoe ga je deze periode onthouden? Je zit ook niet van de jongste. Nee, dank. Dus je hebt al heel wat ook meegemaakt. Ja. Maar ik kan me best wel inbeelden dat 2020 toch wel... Bij dat jaar is inderdaad ook wel zijn plekken gaan krijgen en dat er nog heel wat gaat teruggekeerd worden. Hoe dat er nou gaat weer gekeken worden, bij dat voor een groot stuk gaat afhangen van welke conclusies dat met heel dit verhaal gaan getrokken hebben. Maar nog een keer, ik heb echt het gevoel van dat de enige conclusie is van ja, we moeten afstand doen van elkaar en ze doen de ander niet te stil betrouwen, want wie weet 1,5 meter en dat gaan we vanaf nu hoe dan ook eens op blijven doen. Dan gaan we in een nog koudere, killere wereld terechtkomen waarin dat we al zaten. En bij dat we toen in een fase gaan zitten waar we zelfs over 2020 corona misschien bepaald moet gaan zeggen van goh, eigenlijk zo erg was het toch nog niet in vergelijking met die dat we nu tegen de kop kregen. Dus. Gelukkig kan hij ondertussen supporteren voor zijn favoriete voetbalploeg. Via tv weliswaar. Zeg Wouter, merci voor het doen. Voilà. Weet je, ai me mist. Want tot ik mis u ook. Ik zou niet liever dan bij u zijn, maar ik sta hier weer in het licht en in de rook. Het virus laat diepe wonden na, zowel economisch als mentaal. Kijk maar naar Jens, die eindelijk weer mocht knippen. Of Danny, die zijn pensioensviering in mineur tegemoet gaat. Ik droom dikwijls van een leven, juist weer 2 poezes en hoe zijn af. Of Thibaut, die zijn vader niet meer kan bezoeken. Het is jammer genoeg, maar mijn vader is in een rusthuis in Frankrijk. Hazebroek noemen ze. Ik kan niet op bezoek naartoe gaan. Telefoontje. Stel en dichte bij u liggen, ai dat winst. De klaroenblazers van de Last Post, die nu voor de eerste keer voor een lege Menepoort spelen. Topdagen hadden we eigenlijk soms zelfs meer dan 3000 man hier was. Het is natuurlijk iets totaal anders. Uiteindelijk zeggen de Menepoort die heeft een schitterende akoestiek, dat kunnen we met ze zeggen, maar het klinkt helemaal anders als er daar ook volk onder staat. Ja, de klanken worden voor een stuk geabsorbeerd. Nu worden ze eigenlijk gewoon weerkaatst. Dus uiteindelijk. Was hij het er aan toen dus? Hij heeft Pippi bezocht, hij zijn graf gevonden. En die wisten dat we deden, is er al iets van uitgekomen. Was hij het er aan toen dus? Weet je, ai me mist. Tot ik mis u ook. Ik zou niet liever dan bij u zijn, maar ik sta hier weer in het licht en in de rook. Ik onthoud vooral dat ze hier in Ypres een doorwinterd karakter hebben. Ze hebben al veel meegemaakt, toch zijn ze er altijd bovenop gekomen. Ik hoop alvast dat we volgend jaar niet moeten denken aan een tweede Oest.
In Ieper, daar leven ze al jaren, van die oorlog en van al dat verdriet. Goddank is er nu geen last meer, van die bommen en van dat dieperiet. Je vindt er heel vlot bed en breakfast, de keuze heel simpel of heel chic. Daar in Ieper is het gezellig winkelen, dus er zijn shops met oorlogsantiek. Daar zijn shops met oorlogsantiek. Die schamele broeken en vesten en die schoenen van slijk komt aan. Die granaten, bajonetten en helmen, kijk die op bussen daartussen staan. Dat zijn kunstige koperen hulsen, in de loopgrachten weer terugevrocht. Gevloekt, geweend en gebeden, en al kloppend een verstrooiing gezocht. Al kloppend een verstrooiing gezocht. Maar verder is het goed leven in Ieper. Het wordt al gevrijd en getrouwd. En er wordt af en toe in een liedje nog een keer om die een oorlog gerouwd. Nog een keer om die een oorlog gerouwd.